televisão, pai, motivação, eu tenho informação, passivo, mas sabe, não é com ambição, que mostrar o serviço, logo compreender de Buenas, buenas. Bom dia, contento de estar junto com vocês em outro programa de Simplesmente Antonieta, riba plataforma de Extra. Naturalmente, dia mais feliz e contento. E danke também para botar em sintonia, maneira para bisa acaba começa a ver nós tem draaien junto com nós no programa. Nós trouxemos outro manhã também está dia caliente aqui na show. Então, me querer conhecer Dick Dreyer como uma pessoa, como um periodista, uma pessoa conheci essa. Vou me adelantar mais ou menos com coisa da cana e naturalmente tem sua própria também opinião. Então, me querer que quem melhor junto com nós Dick Dreyer. Danke por junto conosco. Dank u por invitar-me. E naturalmente, Dick Dreyer, vou mesclar nosso papiamento, mas nós vamos mesclar com o holandês, se você sentir cômodo de holandês, nosso papiamento holandês de mix. Você terá duas opiniões. Qua coisa. Pero nós começamos a ver se, porque Dick Dreyer abini com seu cameraman também, for de Holanda, e tá trapa NOS, RTL, outro. sim, NOS, RTL em Holanda. Então, para colmo a de festa, dus awe, nós está felicitando, nós também me riba portret, Tim van Dijk. Dus Tim van Dijk gefeliciteerd en nog vele jaren toegewenst namens ons van Simplesmente Antonieta hier op Curaçao. Tim está junto conosco aqui, bom mês, mas saca mesmo um portret DJ, para nós ter honor também para nós ter cameraman que está atrás para nos jornal na Holanda. Je hebt in 60 aan, ja. 60 jaar. Ja, ik moet het vragen. Heb je al een vriendin of... Ja, eigenlijk wel, ja. Oh, eigenlijk wel, hoor. Ja, maar zo. Met dat die WNPK no? We kunnen van de regel een uitzondering maken. Ja. E Tim, nós a preparar também persona, Natasha. Natasha tem negócio de punda, que também benete. Então, Natasha também canta aqui especial voor Tim van Dijk, die vandaag jarig is. Oké. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tim. Happy birthday to you. And many more. E tá boss de ouro. Maar keren Tanja Cross prome, pero ta Natasha die theewinkel. Die theewinkel, wat een stem. Dat is een stem. Ja. En een mooie stem, hè? Hoopie bonita. Hoopie bonita. Ik kan ook ongeveer zo zingen, maar ik doe het Simisa, niet. Want anders rent iedereen weg. Lagen ons papia zo. Away wat we samen, lagen ons papje zo. Je doet net als Kees. Af en toe met de kant naar casa zei nee, Antonieta, praat maar, het is beter. En nota core Pabo Vos. Core bij. E nós aproveitar toch niet, maar nos saludo para Mirella Skerpton, Shanice van Emmerich Macaya, que também naturalmente está em sintonia, Alicia está em sintonia também. Dank je dia mais para postar sintonia. Dick Dreyer, bomesa. Overmorgen is het grote dag. Vrijdag. Ja, vrijdag. Vrijdag dan die Hopi Grandi. Hopi Grandi. E nós toak party kunt bij Sossede. Conta-nos jouw ervaring, jouw alles. Hoe ziet je het in elkaar? Oké, dus voor vrijdag. Laat me beginnen met het vertellen dat verkiezingen een feest zijn op Curaçao. Ja? Ik ervaar het als een feest. Oké. Anders dan in Nederland of, nou ja, ik heb ook lang in Afrika gewoond. Daar zijn verkiezingen wat grimmig altijd. Hier is de sfeer altijd heel erg goed. De meeste partijen denken dat ze gaan winnen. En dat is deze verkiezing niet anders. En op die overwinningsroes vieren ze de hele dag feest. En de bevolking doet daarin mee. En wat er nu deze vrijdag gaat gebeuren, dat weten we nog niet. Maar we kunnen wel een beetje vooruitkijken. Ja. En
Dat moeten we eigenlijk nu doen, hè? Ja. Dus wat ik ga denken, wat ik Ja, denk. vertel Dick, want jij hebt ervaring, hè? Ja, ik denk dat deze verkiezingen een bijzondere zijn. Allereerst doen er niet zoveel partijen mee. En ik heb wat gegevens opgezocht daartoe. Er doen maar 8 partijen mee. En ik zeg maar, want bij de vorige verkiezing was het een record met 15 partijen. Ja. En als je in de geschiedenis teruggaat tot de eerste verkiezing van Curaçao, hè, dat was in 2010, dat was eigenlijk nog voor het eilandgebied. Ja. Maar dat werd over de 10-10-10 geteeld. Toen deden er, even kijken hoor, als ik het goed heb. Je mag het ook een beetje op jou. Ja, Tuurlijk. toen deden er 10 partijen mee. En dat had als gevolg dat er 5 restzetels waren. En waarom noem ik dat? Omdat bij de vorige verkiezing er 9 restzetels te verdelen waren. Ja, precies. Mind you, dat onze staten voor de helft, bijna de helft is gevuld met parlementariërs die niet gekozen zijn door hun kiezers, Precies. maar die dat cadeau hebben gekregen. En laten we maar met de grootste partij beginnen, de MFK. De MFK heeft 9 zetels in het parlement, Ja. maar eigenlijk hadden ze er maar 5. Ja. En ze hebben 4 restzetels Restzetels. cadeau gekregen. En dat betekent, en dat is belangrijk voor nu, het betekent dat de MFK heel hard moet werken om te zorgen dat ze de zo door hun gewenste absolute meerderheid van 11 zetels gaan halen. Dat is niet 9 plus 2, want als je kijkt hoe populair de MFK is, Ja. dan zou je zeggen dat is een koekje, een kat in het bakkie, zouden we in het Nederlands zeggen. En vandaar ook het overwinningsgevoel bij MFK op dit moment. Dat zie je bij hun campagne. Maar ze zullen geen 2 zetels moeten halen. Ze zullen er 2 plus 4, 6 zetels bij moeten krijgen. Dat is in de geschiedenis van Curaçao nog niet eerder gebeurd. Dus, maar het is een spannende race. Tuurlijk. En er zijn natuurlijk peilingen geweest in de afgelopen tijd die ons een beetje kunnen vertellen over wat we kunnen verwachten. Dan zeg ik er wel bij, peilingen zijn peilingen. Maar de peiling van het UDC, die was 4 jaar geleden heel accuraat. En ze hebben nu weer een peiling gehouden. Extra was een van de opdrachtgevers. En deze peiling, ik heb het lijstje even niet voor ogen, maar ik weet wel uit mijn hoofd. Ja. Deze peiling gaat uit van een landslide victory van de MFK. 67% van de respondenten in die peiling zeggen dat ze op de MFK gaan stemmen. Oké. 67% is niet de absolute meerderheid, Nee. het is wat we noemen de gekwalificeerde meerderheid. En in een parlement betekent een gekwalificeerde meerderheid dat zij de staatsregeling aan kunnen passen. Dus niet een gewone meerderheid van 50%, maar een meerderheid van 2/3. Dus in principe kan de MFK, als ze dat halen, morgen besluiten we gaan naar de onafhankelijkheid. Oh. Ik denk niet dat ze dat doen, maar dat is het gevolg als een partij de absolute meerderheid haalt. Dan hoeven ze met niemand meer rekening te houden. Oké. Bij de absolute meerderheid is dat eigenlijk ook het geval. En als je kijkt naar het laatste half jaar regeren van de MFK, ze regeren eigenlijk al een half jaar lang met een absolute meerderheid. Want de KEM doet eigenlijk niet meer mee. Jason Vulling is er de invaller van Lo Martinez geworden. Ja. Zita heeft niet eens een minister geleverd. Dus in de ministerraad op woensdag, als de ministerraad vergadert, zitten er alleen maar MFK'ers. En dat is een situatie die zij heel graag door willen trekken na deze verkiezingen. Dus dan moeten ze dus 6 zetels op eigen kracht erbij gaan krijgen. Dus geen restzetel, gewoon op zijn eigen kracht. Nou ja, ze kunnen ook restzetels, dat Ja. maakt niet zoveel uit. Maar Ja. Als er maar 6... als er maar 6 bijkomen bij hun machtsbasis. Oké. Want die 4 zetels die ze nu extra hebben, die zijn niet van hun. Die Nee. zijn van andere mensen, Ja. van andere partijen. Nou, de kans dat er zoveel restzetels bijkomen, die is dan weer heel klein bij deze verkiezing. Omdat we maar 8 partijen hebben in plaats van 15, bijna de helft. En misschien moet ik even uitleggen wat restzetels precies zijn. Tuurlijk. Op het moment dat jij op een partij stemt die niet in de Staten komt omdat je de kiesdrempel niet haalt, dus je haalt niet de 4000 stemmen die nodig zijn om een zetel te behalen, dan gaan die stemmen in een potje. En dat gebeurt bij elke partij, die levert een aantal stemmen terug
omdat ze daarmee niet een hele zetel hebben kunnen halen. Nou, en al die stemmen bij elkaar, die worden weer herverdeeld over de partij die het hoogste aantal stemmen heeft buiten hun eigen zetels die ze gehaald hebben. Dat is misschien een beetje ingewikkeld, Ja, maar... nee, het is niet ingewikkeld hoor. Oké, Het is nou, wel duidelijk. en als er maar weinig partijen meedoen, zoals in dit geval 8 partijen, Ja. dan zullen er dus relatief minder restzetels zijn. Er zullen altijd wat stemmen zijn, omdat je nooit precies 1 zetel of 2 Ja. zetels of 3 zetels haalt. Ja. Dus die stemmen gaan altijd. Dus en mijn verwachting is dat deze verkiezingen ongeveer 3 restzetels gaan opleveren. Oké. Waarom denk ik dat? Dat verzin ik niet zelf. Als je gaat kijken naar de verkiezingen van de afgelopen 15 jaar, dan zie je dat deze verkiezing qua partijen bijna gelijk is aan de verkiezing in 2012. 19 oké. oktober 2012, de verkiezing die door Wiels werd gewonnen. Ja. Toen deden er ook 8 partijen mee. En uiteindelijk kwamen daar 3 restzetels uit. En geen 9, zoals de vorige verkiezing. Ja, precies. En dat is dus een nadeel voor de MFK. Ze zullen die 4 zetels niet zomaar cadeau krijgen. En dat weten ze. Alleen dat zeggen ze niet. Want je moet de kiezer het geloof geven dat jij de winnaar bent. Want iedereen wil bij de winnaar horen. Ja, ja. Als je nou kijkt naar de opkomst, ook een belangrijk gegeven. We wonen met zo'n 150.000 op Curaçao. De andere 150.000 gewoon in Nederland, maar die mogen niet stemmen. De 150.000 van hier. Daar zijn dit jaar 111.932 mensen die een votingpas, als ze geluk hebben, in hun bus hebben gehad. Ik heb hem nog niet gehad. Oh. En heel veel mensen hebben hem Hebben niet we ook gehad. niet gehad, ja. Ondanks dat CIPOS zegt dat ze het allemaal keurig gedaan hebben. Van die 111.000, van daaruit moet de politieke partij haar machtsbasis gaan halen. Dat was bij de vorige verkiezing 116.000. Er zijn dus in de afgelopen 4 jaar 4.000 mensen, stemgerechtigde mensen, vertrokken. Oh. Of overleden. En die zijn niet opgevuld door het aantal jongeren. Dat is omdat onze bevolkingsopbouw verandert. Vroeger had je de bevolkingsopbouw heel veel jeugd en heel weinig ouderen. Ja, Curaçao is nu andersom. We hebben relatief weinig jeugd ja, en heel veel ouderen. ja. Veel vergrijzing en zo. Precies. Nou, als je dan kijkt naar de verkiezing van 2012, 3 restzetels. Een opkomst toen van 76%. Dus 3 op de 4 mensen gingen daadwerkelijk stemmen. De opkomst vorige verkiezing was 74%. Dat zijn hoge opkomstpercentages. Want niet iedereen, Antoinette, is geïnteresseerd in politiek. Nee, ik weet het, joh. En niet iedereen heeft een oproepkaart Nee, gekregen. ze Dus zijn je ook moet zelf zat naar van Kransje gaan. En ze zijn ook zat van die politieke gedoe. Ja, nou, dat is nog een heel ander hoofdstuk Ja. inderdaad. Dus als je dan gaat kijken naar de opkomst, 74% vorige keer. Als diezelfde opkomst nu gehaald wordt, dan is dat goed voor de MFK. Als er mensen besluiten om niet te gaan, dan gaat die stem weliswaar naar de grootste partij. Juist. Maar een lagere opkomst is nadelig voor grotere partijen. Trouwens ook voor kleinere partijen. Maar goed, laat ik daar even van af zijn. Dat is een beetje de geschiedenis ervan. Ja, laten we dat maar even als intro gebruiken. Oké. En laten we... er was ook een... van UDC. Ja, Was ook een peiling. ja, die peiling was heel accuraat. Of tenminste, die was 4 jaar geleden heel accuraat. En de verwachting is dan dat die nu weer accuraat is. Wat was eigenlijk het belangrijkste? Dat was het percentage die ik net genoemd heb. Maar wat er vooral belangrijk is, is dat van de jongeren, en wanneer ben je nou jongeren? Vanaf 18 in ieder geval, tot laat maar zeggen 39. Die groep, daar stemt 89% MFK. Oh. Eigenlijk kun je zeggen, iedereen die op social media zit en een telefoon heeft, heeft kennelijk iets meegekregen van de campagne van de MFK. Want andere partijen zijn veel minder. Die zijn ook wel actief. De PAR bijvoorbeeld is heel actief op sociale media. Maar die hebben een beetje een boodschap voor de oudere mensen. Ja. De PAR heeft niet een Quincy Kirigori die op het podium de salsa staat te dansen.
Dat heeft de MFK wel. Ze hebben alleen maar mensen die op het podium staan te dansen. De MFK heeft als geen ander begrepen dat het in de verkiezingen niet gaat om de thema's, maar om de populariteit. En dat is een beetje de geschiedenis van onze maatschappij. Wij kiezen onze buurman omdat we hem aardig vinden en omdat we hem in de winkel tegenkomen. Maar de grote problemen van Curaçao in de wereld, eigenlijk, ja, misschien vinden we het interessant, maar niet voor de politiek. Ja. Ik noem klimaat. Wie maakt zich druk over klimaat? Nee, Een klein... niemand. Wie maakt zich druk over de vuile straten en de natuur? Wie maakt zich druk over handhaving van de politie in het verkeer en het door rood rijden? Natuurlijk, de mensen maken zich druk, maar die druk is niet zo groot Niet- dat de politiek juist. zegt, we gaan dat oplossen. Ja, precies. En ja, het model waarin je een politicus kiest om de problemen van je land op te lossen, dat zie ik niet op Curaçao. Nee. Wat ik op Curaçao zie is dat politici problemen van jou als individu oplossen. Je ijskast is kapot? Oké, je krijgt een nieuwe ijskast. Je dakgoot lekt? Oké, we gaan je... Ik heb in 2012 met Schotten meegelopen. Die had iemand achter zich lopen. Die opschreef wat de mensen zeiden. Mijn dakgoot lekt. En dat werd dan geregeld. Ja. Ja. En op die manier, en dat zie je ook bij de huidige campagne van de MFK, het gaat om die persoonlijke band met de kiezer. En kun je zijn problemen oplossen. Niet voor de hele. Ja, nou ja, stem jij omdat je wil dat Curaçao als land de problemen van de wereld aan kan? Of stem jij omdat je de problemen van je straat aangepakt wil worden? Eigenlijk van het hele wereld, van Curaçao. Ik wil dat Curaçao, eigenlijk wil je dat Curaçao zelf beter wordt. Met het gedoe van het huis, met de huizen, 1 keer per maand, 1 punt. Met het gedoe van de mensen, minder bedeelde mensen. Weet je wat ik bedoel? Dus het kan beter worden. Maar Dus het probleem is niet van mij alleen, dus van Antonietta, dus alleen. Antonietta heeft honger, Antonietta heeft dit of Antonietta heeft dat. Dus het is voor de hele bevolking, hoe beter het is voor de bevolking, hoe beter het is voor iedereen eigenlijk. ja, maar dat zeg jij. Ja, ja, eigenlijk, ja. Als ik kijk naar hoe mensen hier in de politiek staan, herken ik dat niet altijd. Nee. Uiteraard is de taal van een politicus nos te pa bienestar di pueblo, Ja. ta pueblo su beurt. Nee, Maar je ziet het niet ta dat het nos een beurt. gebeurd is. Nee, precies. je ziet het niet. En ik Jammer zie, genoeg. Ja, en ik zie in de manier waarop wij op Curaçao met politiek bezig zijn, in ieder geval als je campagne voert, en dat zie je bijvoorbeeld vanavond is de afsluiting van de MFK-campagne op de Lindbergweg. Het programma heb ik gezien, dat gaat alleen maar over de mooiste en duurste bands die spelen, omdat het volk vermaakt wil worden. Er is er overigens niks mis mee om het volk te vermaken, dat zeg ik niet. Maar enig politieke, laat me zeggen, de problemen van de wereld aanpakken en dat benoemen in je campagne, ik heb het nog niet gezien. Precies. Maar heb je persoonlijke ervaring met onze minpres, meneer Pisas? Ja, ik zou eerst in het algemeen zeggen, mijn ervaring met politici. Ik krijg heel vaak, als ik een vraag stel, krijg ik het antwoord terug, oh, vind je dat? Dan zeg ik altijd, vind ik dat? Nee, ik stel een vraag. Ik vind helemaal niks. Het is vaak heel persoonlijk. Ja, En die relatie met politici is vaak heel persoonlijk. ja. En dan moet ik zeggen, de eerste 3 weken na de verkiezingen, of na de vorming van een kabinet, die eerste 3 weken kan ik ontzettend goed opschieten met politici. Ik kan me nog herinneren, de verkiezing dat die Asjes won, nadat Wiels was neergeschoten. Ik kan me nog herinneren dat toen Asjes won, dat Asjes, toen ik het vroeg, zei, ja, kom maar in mijn kantoor, we gaan praten. Dat is de eerste keer dat ik met hem praatte en dat was ook de laatste keer dat ik met hem praatte. En dat gebeurt vaak met politici. Ze nemen jouw kritische vragen, ervaren ze als fresco, ervaren ze als indringend, ervaren ze als dat is niet in mijn belang om jou daarop antwoord te geven. Dus over het algemeen is het heel moeilijk. Maar neem Pisas. Ik heb met Pisas echt wel een leuke ervaring. Dat is al een jaar of 4 terug.
een jaar of 4 Je terug. bent belangrijk. Iedereen doet Ja, hier ook iedereen om, staat te even- dringen voor een handtekening, Ja. Wat is er gebeurd? Ja, Wie willen ze eigenlijk zien? Ik of Dick Draaier? Huntu. Oh, oké. Daarom. Want elke keer gaat de deur open met een beetje... Aí diga, agora me deixa me cabelo, me deixa sentir que cabelo aqui atrás. Esse tá hora bonito, um cabelo com nota dibo, vai entender não? Botar nhabo que tá. Behind the scenes, pero não tá wake copy bochincha, não tá outro. Sorry, de Ja, draaien. nee, mijn leuke ervaring met PISA's, en dat was ook wel een beetje typerend. Een aantal jaar geleden is Nederland begonnen met de excuses van het slavernijverleden. Dat kan je je nog wel herinneren. De eerste Ja. die daarmee begon was de stad Amsterdam. En ik had van de NOS de vraag gekregen, kan jij een reactie halen van PISA's op de aankondiging van Amsterdam dat excuses zouden worden gegeven voor het slavernijverleden? En het was Vlaggendag. En ik was op het Brionplein met PISA's. En ik had tegen PISA's gezegd, mag ik je zo even spreken? Ja, dat mag wel, maar ik heb druk. Toen liep hij met de vlag naar het parlement. Vanaf Brionplein, hè? Dat doen ze over de brug. De Pontjesbrug. En toen had ik hem eindelijk te pakken. En toen zei ik, oké, kunt u een reactie geven op de excuses van het slavernijverleden? En hij kijkt me aan en zegt, oh, heeft Amsterdam excuses aangeboden? Hij wist het niet. Dat kan je niet maken. Maar goed, dus ik heb gezegd, nou, ik vertel het u nu wel even. Dan zou ik zeggen als politicus, ja, u kan het wel zeggen, maar wie bent u? Ja. Maar hij gaf toen antwoord. En het antwoord dat hij gaf was, mooi, zijn we klaar met de slavernij en het verleden? En toen zei ik nog, ja, maar moet Nederland ook niet excuses dan aanbieden? Niet alleen de stad Amsterdam. Ja, maar we zijn er van af. Dat had ik op band staan, want ik moest een radioreportage maken. En die avond was ik aan het monteren en toen dacht ik, wauw, PISA's staat voor schut met deze opmerking. Maar ik zei wel tegen mezelf, mijn reportage gaat niet over PISA's en zijn blunder. Mijn reportage gaat over het slavernijverleden en hoe kijkt Curaçao daar tegenaan. Ja. En uiteraard is de stem van PISA's er één. Dus ik zat ermee in mijn maag en ik dacht, nee, weet je, ik ga het niet gebruiken. En toen belde PISA's op tijdens de montage. Ja. Dik. Kunnen wij dat gesprek morgenochtend niet nog een keer doen? Hij had natuurlijk ook te horen gekregen van, dit kan je niet maken wat je net hebt gedaan. En toen heb ik tegen PISA's gezegd, is goed, ik laat het eruit. Ja. Dat had ik eigenlijk al besloten. Maar ik zei, but you owe me. Nou, dat was de laatste keer dat ik met hem heb gesproken. Dat was 4 jaar geleden. Want hij groet mij wel en we zijn goed met elkaar. Maar politiek gezien, hij heeft een hekel aan de pers. Heb ik het idee. En het is heel moeilijk om hem te pakken te krijgen. En daarin is PISA's geen uitzondering. En zeker de MFK die nu in een enorme overwinningsroes is. Die hebben het gevoel dat ze de pers en televisiedebatten zoals gisteren op Tele Curaçao, dat ze die niet nodig hebben om hun overwinning te halen. Maar goed, mijn relatie met politici, om het even samen te vatten, die is 3 weken na de formering van het kabinet is die zo. En daarna kan ik ze 4 jaar niet spreken. Sylvania, die heeft mij geblokkeerd. Dus al zijn aankondigingen, al zijn beleidsaankondigingen, die gewoon door de dienst voorlichting en communicatie zouden moeten worden uitgegeven, dat doet hij persoonlijk op zijn Facebook. Dat heeft hij van Trump geleerd. Ik kan ze niet lezen. Want je bent geblokkeerd. Ja, nou ik niet, maar mijn Facebookpagina. In ieder geval is het zo dat, en dat moet Sylvania ook weten, dat ik heb heel veel mensen in mijn omgeving bij wie ik op de account wel kan kijken. Dus ik kom het hoe dan ook te weten. Dus eigenlijk geef je als politicus een brevet van onvermogen als je iemand blokkeert. Ja. Maar goed, dat is ook wel een beetje het signaal van onze persoonlijke benadering in de politiek. Het gaat om onze persoonlijke relatie. Het gaat niet over Curaçao. Helaas. Jammer genoeg. En wat kunnen we... Oké, als ik je hoor, dus dat betekent dat de meeste personen die gaan stemmen. Eigenlijk niet de meeste personen, de meeste mensen die tussen... 18 en 39. Ja, die gaan op MFK stemmen. Ja. Dat bedoel je? En dat komt, ik kan hem misschien een voorbeeld geven.
De PAR die zet heel erg in op het afschaffen van de loonbelasting. En dat is eigenlijk een verschuiving van directe belasting naar indirecte belasting. Want het geld moet nog steeds binnenkomen. Ja, precies. Dus als we het niet bij jouw salarisslipje weghalen, dan moeten we het op een andere manier doen. Ja. En de PAR zet dan in op een verhoging van de belasting bij aankopen, de OB. Ik weet niet of ze de OB precies bedoelen, maar ze gaan indirect belastingen heffen. Nou, dat is een verhaal die moeilijk te verkopen is aan jongeren. Als je jongeren wil bereiken en je zou ditzelfde willen, dan ga je zeggen van, weet je, als jij werkt voor je baas, voortaan mag je al je premies zelf houden. Hoef je niet meer te betalen. Dat spreekt jonge mensen aan. Ja. Dat is taal die ze begrijpen. En je kan zeggen wat je wil, maar de MFK begrijpt de taal van jonge mensen. En gebruikt social media daarvoor en doen dat heel erg slim. Ja. Sommige mensen zeggen sluw, ik zeg het is slim hoe ze dat doen. Sylvania, Xavier, heb je gisteren dat filmpje van Xavier gezien? Nee, want ik ben ook geblokkeerd. Oh. Niet iedereen kan tegen Ja. gewoon... Nou, mijn kassa heeft het mij even gegeven, want die is niet geblokkeerd. Misschien na vandaag als Xavier dit ziet. Maar dat filmpje was echt subliem. Er is iemand die gaat zeggen hoe je moet stemmen. Uitleggen aan de mensen, hoe moet je nou eigenlijk stemmen? En weet je wat ze zei? Je pakt het stembiljet, je doet het open en op de eerste partij die je ziet, stem je op nummer 2. Want als je stembiljetten open doet, staat de MFK Ja, tuurlijk. open. Ja. En dan stem je op nummer 2. En dan moet je precies in het rondje stemmen en niet erbij zetten, ik vind je zo'n goede minister, Xavier, want dan wordt het stembiljet ongeldig. Nou, dat zijn filmpjes, ja, ik heb daar wel bewondering voor, dat je dat op die manier doet en jonge mensen aanspreekt. Ja, dat is iets wat andere partijen toch heel moeilijk kunnen. Want je moet gewoon slim zijn. Dus, en je moet je bevolking leren kennen. Ja, en Dus als je je bevolking kent en je bent slim, en dan weet je hoe je dus met je bevolking kan communiceren. Weet je wat ik bedoel? Ja, precies. En dan hebben ze ook nog heel veel geld. Ja, tuurlijk. Ik weet niet waar het vandaan komt, want dat is nog een ander punt. Partijfinanciering. We hebben in de wet geregeld, de electorale raad, de consensie electoraal, die is de toezichtshouder op partijfinanciën. En ze hebben daar wettelijke mogelijkheden voor om dat te kunnen controleren. Maar ik heb ze het gevraagd en ze doen het niet. Oh. En bij de vorige verkiezingen waren er maar 2 partijen die hun boeken hebben opengedaan. Dat was de MAN en de PAR. En andere partijen hebben hun boeken dichtgelaten. En dat doe je niet voor niets. Je houdt je boeken dicht omdat daar bedragen worden genoemd van bedrijven en mensen. Investeerders. Sommigen zeggen onderwereld, bovenwereld. Waar je geen inzicht in hebt. En als je ziet aan de campagne van de MFK, daar zit enorm veel geld. Ja. Heb je het lijstje gezien? Ik heb het jou net voor de uitzending gezien. Het lijstje voor vanavond. Ik moet het even zoeken hoor. Ja, de lijstje wat er vandaag zou... Ja, had ik jou gestuurd? Dat lijstje? Nee, je hebt me wel laten zien daarnet. Oké, dan moet ik even kijken hoor. Oh jeetje. Ja, moet ik even snel... En weet je wat ik soms jammer vind? Want je ziet, er zijn zoveel minder bedeelde mensen hier op Curaçao. Dus eigenlijk, het is net als 2-3 weken geleden, was ik bij Santa Marta. Heb je de foto van gisteren, Marco? Atta? Marco, Marco, want ik moet herinneren, jij bent Nederlander, hij is Spaans. Dus... Ja, papia español, no? Marco, ¿por qué te llegar? Los fotos que estaban construyendo casa. Sí. Sombra, laga nos bisa orbo mira sina tanto sen, anto bita papier over het algemeen. Wij kunnen ook het riba MFK, dus over het algemeen orbo mira sina tanto sen ti ora tabai. Naturalmente MFK ti sun cultura ta mira kuta saka mas tanto sen. Anto bota mira ku 2-3 semanas passar. Dus ik ging bij Santa Marta in Banabouw. Momesa in een ander bibouw, 18 mensen in hun huis. Dus je weet het huis van, heb je daar in Ja, ik weet het. in Santa Marta? Ja. En de orbo mira,
tanto plakken als je net daarbij fractie van seconde voor een grote feest. Ja. En dan moet je zeggen, maar we pora kwe zijn. Je hoeft mij niet te geven. Maar laten we samen gaan. Weet je, de mensen bij Groot Santa Marta Ja, ja, helpen, weet je. ja. Dus wat je betreft, Maar, wak, ze bewakeren ja, een monitor. ik weet het. Ik doe tres iemand passa. Taba dat die minister ibao, anto ore la mira e famia. Ela bisa famia bonti ambu. Anto ame abai onsi man prome ku ela bai. Aha. Anto mabisa na mita ayuda nang, mita na minota ayuda nang pa campagne. Mita ayuda nang als doen een chance. Precies. Net als ik altijd doe, niet voor, want ik ben, iedereen weet dat ik Mimi ben. Dus ik ben nationaal, dus ze not een verrassing voor niemand. Anto, ami no kutay na mo mi no puntra una na homer ta, kenta na homer ni nada ni quanto you. Zie, Pero mita ayuda, mita ayuda. Ik doe mijn best, God doet de rest. Maar bisa ng tame minota siya pa kampanya, moet niet achter Mimi zijn. Ik doe het uit gewoon liefde, gewoon uit doen een chance. En dat heb ik gedaan. Ja. Weet je, en toen bota je jammer, ora bota mira asina tanto sen, bota bisa abay ayabou, kemen ni nang abay Santa Marta, bota je jammer ku. Ja. Toch kapuntra, ki e hamerta, en toch te inverti, ayon te inverti. Maar weet je, het is op Curaçao, wij geven ons leven aan de leider. Dat hebben we uit de koloniale tijd geleerd, om dat te doen. Omdat het het meest veilig is. En wij kiezen degene die het voor ons gaat opknappen. En dat gaat tot in de puntjes, is dat zo. Zodra er iets is in deze maatschappij, de minister moet helpen. De minister moet komen. Dus wij geven een enorme macht ook als volk aan de minister. In return, de minister doet hetzelfde. Ik zit in de journalistiek, ik krijg elke dag persberichten. En ik zal je een voorbeeld geven. Als er een voetbalveld wordt geopend, omdat de buurt heel hard heeft gewerkt om dat voetbalveld voor elkaar te krijgen, zodat de jeugd iets heeft, dan komt op het laatste moment de minister en die schrijft een persbericht. En dat persbericht gaat niet over de jeugd heeft eindelijk een voetbalveld. Nee. Dat persbericht gaat over een minister, een habri, een voetbalveld. Juist. En dat bisa kiko. Dus de hele PR-machine van de overheid is niet gericht op wat doen we voor de samenleving. Nee. Die is gericht op wat doet de minister voor de samenleving. Correct. En wat je krijgt is dat wij als media dat allemaal overplakken. Dus daar doen we allemaal aan mee. Ik ben daarmee gestopt. Ik heb op mijn eigen nieuwssite, Curaçao.nu, haal ik de minister uit het persbericht. Want het gaat niet om de minister. Nee. Hij was degene die misschien een jaar heeft gegeven om het geld beschikbaar te maken. Maar daar gaat het verder niet om. Het gaat erom dat de jeugd weer een voetbalveld heeft. Ja, en als je dan kijkt, als je dat model nou in je hoofd houdt, dan weet je dat de zittende macht, als hij het tenminste doorheeft, de zittende macht, de ministers, die hebben toegang tot campagne voeren op onze eigen belastingcenten. Zij zijn degene die de PR-machine van de overheid beheersen. Zij kunnen beslissen om 3 jaar lang niks te doen en daarna 4 maanden lang alle wegen te gaan asfalteren. Zij kunnen besluiten om in november een premie Bachie te geven. Het conflict tussen vakbonden en overheid om het vakantiegeld te verhogen is deze week beslecht. 1 week, mind you, voor de verkiezingen. Beslecht doordat Silvani heeft gezegd, ja, we gaan de 6% naar 8% vakantiegeld verhogen. Dat betekent elke ambtenaar krijgt er deze maand 1000 gulden bij. Oh. Een week voor de verkiezingen hoor jij dat je 1000 gulden van onze lieve minister krijgt. De vakbond was eigenlijk het meest eerlijk, want in de extra stond dat de vakbond zei, dankie Jos, nos arranha 100. 100 nos a lucha pe. Pero, dat het dan alleen in de verkiezingstijd gebeurt,
Nou ja, dat moeten we dan maar even vergeten. Ja. En dus zij voelen dat ook een beetje, dat dit gewoon een verkiezingsstunt is Ja. geweest. Ja. Maar ja, als je daar je voordeel bij haalt, omdat je een jarenlange strijd in een week voor verkiezingen kan beslissen. Nou, dat is de manier waarop campagne wordt gevoerd. En daarin heeft de MFK toegang tot de resources en elke andere partij heeft dat niet. Dan kan je zeggen, nou, 4 jaar geleden was de PAR aan de macht. Heeft de PAR dat dan niet gedaan? Ik denk dat de PAR het zeker heeft gedaan. Maar campagne voeren alleen, daar win je de verkiezing niet mee. Je moet een feeling houden met de mensen in Montagna, met de mensen in Fortunabouw, met de mensen in Mahuma, met de mensen in Bandabouw. En dat is waar de MFK natuurlijk heel goed aan is. Net als Wielstad was in de begin In marketing. tijd. In marketing. Ja, maar wees daar waar je de stemmen kan halen. Ja. De stemmen haal je, de stemmen haal je niet in een bejaardentehuis. Nee. De stemmen haal je op de grond in de wijken. En ik zal je vertellen, er is op dit moment een website available, corsautavota.com of .cw. Het is de moeite waard om ernaar te kijken, want het is een Arubaanse mevrouw Laclay, Giselle, die heeft alle partijprogramma's bij elkaar verzameld. Dan zeg je, jij lacht zo van, nou, dat is mooi, maar weet je hoeveel moeite dat kost? Omdat heel veel partijen niet de moeite nemen om hun beleid op papier te zetten. Het is haar nu gelukt, want elke partij heeft wel iets geproduceerd. TPK heeft haar programma van vorige keer, 2021, hebben ze het eentje van weggetipixt. En daar hebben ze 5 op gezet, dus dat is hetzelfde programma. Ja. Nou, consistent zou ik zeggen. Maar die site laat zien wat de partijen willen. Alleen, al die verkiezingsprogramma's zoals ik er naar kijk, bijna allemaal, zijn het wensenlijstje voor als je jarig bent. Wat wil je op je verjaardag? En ik heb al die programma's nu doorgenomen. Op Curaçao.nu staat het en op Corsautavota staan die programma's. En ik heb gekeken naar wat ze dan allemaal willen. En ja, dat zijn mooie lijstjes. Ik zal 1 punt noemen. Vind je dat goed? 1 punt? 1 punt? Ik zal 1 punt Sorry. noemen. Ja, je mag hoor. Want alle partijen zeggen, we willen de AOV verhogen. Oké. Is natuurlijk ook nodig, want het pensioen van mensen is gebaseerd op een bedrag dat niet voldoende is om in leven te blijven. Dus de wens van veel partijen is om dat omhoog te halen. Alleen wie betaalt het? Dat is natuurlijk de vraag. Nou, alle partijen zeggen, de regering moet dus uit eigen middelen die AOW verhogen. Ja. Jouw partij, de Groenen, die zeggen nee, dat moet je niet doen. Je moet zorgen dat er meer mensen in Curaçao komen, zodat er meer mensen premie betalen. En dan kun je door die verhoogde premie nu de pensioenen verhogen. Nou, op die manier zijn er, als je al die programma's doorrekent, zijn er wel verschillen te vinden die interessant zijn. Maar nogmaals, verkiezingen op Curaçao gaan over de bands, de lol, het feest. Jammer dan. Ja, hè? En ik wou je dat net laten zien. Even kijken hoor. Ja, vanavond bij de afsluiting van de MFK-campagne. Dat begint om 7 uur op de Lindbergweg. Het lijkt wel een reclamespot. Gospel NC, Classic XD, DJ Bradley, Juan Flavas, BJ, Icons. Ewa, als na as. cuenta. Hey, Na cuenta. jij weet hoe verkiezingen werken. Doe Dus, en dan is er om 21:45 een kwartiertijd ingeruimd om Pisas iets tegen het volk te laten zeggen. Oké, we kunnen even langs, hè. Ik ga langs. Ik ga ook, we gaan dansen. Nou, we gaan dansen, ja. Ja, na cuenta. Ja, en gaan we het over politiek hebben? Nee, ik het niet. Ik ga gewoon voor dansen, hè. Precies, we gaan allemaal voor dansen. Dansen, ja. Ja, morgen is het je laatste dag misschien, dus nu Ja. feest vieren. Maar het gaat wel, sowieso gaat het toch spannend worden. Ondanks dat we, kijk, je moet gewoon realistisch zijn. Realistisch dat je kan zien al, dat de meeste, met oogjes kan je zien dat de meeste op MFK gaan stemmen. Als je zo zien, we weten niet van die mensen die... In de peilingen is dat wel het geval. Juist, Ja. dat bedoel ik. En ik wil ook daar zien wat er daar gebeurt. Ja, er gebeuren leuke dingen. Maar we kunnen, sorry, wat wou ik zeggen? Ja, de mensen die altijd, weet je, dan zeggen
hoe zeggen ze dat? No, papiamento, pero então sali niet naar papiamento. Balubida? Están, no, están con no, não tá pensando no nombre, están con nota, no, están con nota tiene nada de nada. Silent vote. The Oh, silent the silent voters. voters. Niet in de Ja, papiamento, ja, te ja. papiamento in Hollandes. De zwijgende... Silent majority. Ja, de Majority, silent ja. majority. Ja. Ja. Ja, de silent majority. We weten niet hoe... Maar wat het meest spannende is, vind ik aan deze verkiezing... Kijk, Ja. de MFK gaat deze verkiezing winnen. Ja, precies. De vraag is, krijgen ze steun van Miho Corsau en Kem daarbij? Oké. Of de eerste vraag is, kunnen ze het in hun eentje? Dus 11 stemmen. Als dat niet zo is, gaat Kem en gaat Miho Corsau genoeg stemmen halen om die coalitie met de MFK te kunnen ondersteunen? Want dat zijn de vrienden van elkaar. Ja, die 3. Zeker. Voor de rest zitten er geen vrienden van de MFK bij de partijen die gaan stemmen. Oké. Dus die andere partijen, PAR, PNP, TPK, wie hebben we nog meer? Nationaal. Nationaal- Nou, jij hebt al ja, die- PNP gezegd. Een Manpin. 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 Ja. Die partijen zullen hopen dat ze zo groot zijn dat ze gezamenlijk een vuist kunnen maken tegen MFK. Maar het meest cruciale, en dat wijzen de peilingen uit, het meest cruciale is de PAR. Mind you, de PAR is er al sinds de oprichting, 1995, heeft altijd in de Staten gezeten. Nu zeggen de peilingen dat het kan gebeuren dat de PAR geen zetel haalt. Oh, zo erg. En dan is de vraag, als je niet voor de MFK bent, op wie moet je dan stemmen? Ik zou zeggen, als je voor de MFK bent, of voor het beleid van de afgelopen 4 jaar, en je vindt dat het kwaad aan je maas moet zijn, zoals Pisas dat in zijn campagne zegt, dan moet je op de MFK stemmen. Maar als je dat niet wil, op wie moet je dan stemmen? Op nationaal dan. Maar dat mag jij niet zeggen, want jij bent van Nee, Nationaal. ik weet het. Dus dat is niet geloofwaardig. Nee. Ik doe een grapje nu. Ja, nee. Ik weet Maar het. ik heb een Maar nee, ik heb een verrassing voor je. Ja. De kans, als je de peilingen mag geloven, en de PAR zal het me kwalijk nemen als ik het zeg, de kans dat jouw stem blijft bij de partij waarvoor je stemt, is bij de PAR vanuit de peilingen gezien een risico geworden. Een stem op TPK is sowieso een risico, want de partij heeft geen grote machtsbasis. Maar een stem op PNP, die staan in de peilingen op 14-15%. Dat zijn 3 zetels. Als je een stem aan die partij geeft, dat wordt eigenlijk in mijn ogen de grootste oppositiepartij. Dus wil je een vuist maken tegen MFK, dan is een stem aan Nationaal waarschijnlijk de meest strategische keuze. Maar heel veel mensen zullen zeggen, ja, maar PNP heeft de afgelopen 4 jaar geregeerd met Pisas. Dus dan gaat mijn stem alsnog naar een MFK-kabinet. Ja, dat is zo. Alleen heeft PNP gebroken met MFK. En dat had ook voor een groot deel te maken met de manier waarop PNP binnen de coalitie oppositie heeft gevoerd. Mercelina Ja. en Osepa Ja. hebben, zoals het eigenlijk hoort in een parlement, zonder ruggespraak zelf bepaald aan de hand van de mandaat wat zij van hun achterban hebben gekregen, om hun eigen standpunt daarin te nemen. Precies. Dat is ongekend in de Curaçaose politiek. Nee. En het was voor PNP ook. Voor Mimi was dat niet makkelijk. Maar ze hebben dat toch gedaan. En ik ben eens hoor wat ze doet. Ik vind het alleen maar verstandig Ja. dat je niet als kuddestempels politiek bedrijft, maar dat je bewust... Hè, nou, misschien voeren die details te ver, maar ik heb zoveel ervaring met politici die gewoon in hun linkeroor krijgen, ja, je moet daar even tekenen. En die dat gewoon terwijl ze hun tas aan het opruimen doen, want ja, ik hoor in de coalitie, dus ja, precies, ik moet met de ik moet het coalitie... doen. Ja, Of dat je eens bent of niet eens, oké, gewoon net als... en ik snap wel dat het politiek bedrijven makkelijker wordt als je met elkaar eens bent. Maar kom toch, je bent gekozen als individueel Juist, precies. politicus. Maar me neem het als explica gisteren, me tabata explica Gino, que nota pa sobra, mita den coalition,
Meeting bij gewoon ogen dicht achter. Dus ik heb mijn Sí. eigen mening. No por. Dus laganos bisa, meeting mi dat spat zijn of whatever. Meeting op een trabo, doen na bota meeting doen na kwente rason toch? Ja. Dus babay pariba, mabay pariba. Was ons die mensen coalitie. Mabay pa bo. No, ik heb ook mijn eigen mening toch? Kijk, je hebt je eigen verantwoordelijkheid. Juist. En uiteraard, als je een regering vormt, moet je water bij de wijn doen. En kun je niet helemaal je eigen weg volgen. Maar daar waar het om principiële zaken gaat, of daar waarvan jij zegt, dit is gewoon geen goed voorstel, daar kan ik niet als parlementariër mee instemmen. Nou, en Marcelina en Osepa zijn de enige politici geweest die dat hebben gedaan. Juist. Die dat hebben gedurfd. En je hebt gezien hoe de MFK daarop reageerde, als een stier op een rode lap. Zo kunnen we niet regeren. Juist. En uiteindelijk is de breuk ook gekomen. En ik heb me altijd wel verbaasd dat de PNP als partij dat heeft toegestaan. Alleen weet ik niet waar Marcelina en Osepa nu op de lijst staan. Want misschien zijn ze wel afgestraft, dat weet ik niet. No, Marcelina Kuta. Kinumeranta? Bossa? Se vou me descer, escuchete. Não, se vou me. Es para 4, mas Marcelina 6. Oké. Mi tampoco. Oké, Marcelina ora 6 pe... seguro. Marcelina tá 6. Número 4. Quatro. Oké, quatro está um bom position. Sim, quatro tem uma boa posição. Sim, Ja. bem programa, sim. Omdat als je gaat regeren, dan gaan de eerste PNP'ers in de regering. En dan kom je als nummer 4 in de Staten. Dus die kans is er wel. Dus we kunnen dat als ze gaan regeren. Maar als ze gaan regeren met de andere grote partijen, dan zullen wel veel mensen even moeten slikken. Want ze wilden juist niet dat de MFK aan de macht kwam. Ja. Maar goed, onder druk wordt alles vloeibaar. Ja, ja. En als het over macht gaat, willen we allemaal op het plus. Iedereen wil maar. Dus we zullen zien. Waarom is dat wako noti? Wat heb je gehoord van mensen? Nee, daarom net tante net even kijken. Op Curaçao draait alles om vriendjes, ooms en tante politiek. Oké, dat is eentje van Gerald Thiel, Sahidi Wat en dan Lage. We stemmen voor een feest of voor gratis spullen, maar we stemmen niet voor Curaçao of onze toekomst. Op onze toekomst, Lavom. Hoe dom kunnen we zijn? Iemand zegt daar, een ander, ik snap niet hoe mensen met hun volle verstand op zo'n politieke partij kan stemmen. Tussen haakjes MFK, dat is not al lang. Maar daar kan ik wel wat op zeggen. Mag ik daar even op reageren? Ja, tuurlijk. Want, weet je, als je zegt je volle verstand, dan ga je ervan uit dat je als burger met je volle verstand niet alleen bezig bent met je eigen tuintje, maar ook dat van de buurman. En ook dat van die andere wijk. En je gaat er ook van uit dat je nadenkt over de problemen van de wereld. Precies. Over de oorlog in de Oekraïne of in Venezuela. Dat zijn allemaal dingen die je aantrekt. Ja. En op basis daarvan heb je een bepaald idee over wat wil ik dat Curaçao daarin speelt. En dat is nu het probleem. Heel veel mensen kijken niet zo naar hun leven. Die hebben hun eigen problemen van dat tuintje wat ze in orde moeten houden. En dat weegt zo zwaar op het leven dat je je niet kan permitteren om aan klimaat te denken, Yes. bijvoorbeeld. En dat is de realiteit van Curaçao. Dat heel veel mensen op Curaçao niet zich de luxe kunnen veroorloven om niet aan hunzelf te denken, Ja, maar aan anderen. precies. En dat zie je terug in het stemgedrag. Oké, er was ook iemand, even kijken, heel goed gedaan. Gisteren hebben ze gezegd dat Pisas ziek was, daarom zat hij niet op tv. Nou, mag ik daar ook wat op zeggen? Tuurlijk. Elke keer als er debatten zijn, is er iemand bij de MFK ziek. En dat heeft ermee te maken dat in hun bubbel zij ervan overtuigd zijn dat ze gaan winnen. En dat het niet nodig is om de kiezer te vermoeien met hoe jij over dingen denkt. De hele campagne van de MFK gaat niet over politiek. Die gaat over feestvieren. En een feel good om erbij te horen. En daar kun je van vinden wat je wil.
Maar een televisiedebat waarin je aangevallen kan worden, waarop je moet nadenken over hoe je je dan moet verdedigen. Waarom zou je dat doen als je al gewonnen hebt? Ja, oké. Niet nodig. Het is een beetje een minachting van de kiezer. Een beetje. Het is echt een minachting van de kiezer. Oh. En ik heb zelf een televisiedebat georganiseerd met Jeroen Pauw voor Tele Curaçao. Ergens begin maart volgens mij. Eind februari. En ook toen kwam de MFK niet. En Cam kwam niet. Oh, Geen van alleen Man, Pin, Par en... Nou, ik weet niet meer uit mijn hoofd precies. PNP. Ja, PNP was er ook bij. Die partijen, die namen de moeite om voor het publiek van Tele Curaçao uit te leggen waarom zij een stem verdienen. De minachting van de macht maakt dat je dat niet meer nodig vindt. Oh. En waarschijnlijk... Maar is dat normaal? Nee, dat is niet normaal. Je hebt respect te tonen. En je weet, ik zeg het ook altijd tegen Tim, respect is de kern van onze cultuur. Als je dat niet meer toont, word je op afgerekend. Misschien niet deze verkiezing, maar uiteindelijk wel. En ik denk, nou ja, over de absolute macht, hè, is 3 keer eerder gebeurd dat een partij bij de verkiezingen de absolute macht haalde. Ergens in de vorige eeuw, hè, 2 keer. En al die 3 keren heeft het geleid tot de ondergang van de partij. Omdat als een partij niet meer oppositie hoeft te voeren, als je geen rekening meer hoeft te houden met de ander, dan komen de ego's naar boven. Ja. Omdat niemand ze lastig valt. En dat is de ondergang van je partij. Dus... En dat houden sommige mensen van. Ze willen niet lastigvallen, geen vragen stellen. Dus ik wil doen wat ik moet doen, ik wil doen wat ik wil doen. Deze regering heeft, je weet nog bij de vorige regering, die had heel veel last van corona. En je had Relato di Dia, Prensa, en je had daar had een hele actieve voorlichtingsdienst. Waar zijn die nu? Wanneer heb jij de laatste persconferentie gezien? Bij een persconferentie krijg je hele vervelende vragen, terwijl bij een Relato di Dia is er geen pers aanwezig en kun je je eigen verhaal houden. En dat zie je overigens dat zie je in veel meer. Ze zijn bang om niet voor de schut te staan in vreemde Nederlandse taal. Oh, wat denk je? Nee. Ik dacht dat ze het goed genoeg spraken, maar oké. Ja, je weet het. Nederlandse taal, Engels. Ik ben ook zelf niet zo goed in Engels, maar wel een beetje beet. Hoe is het mijn Nederlandse taal? Jouw Nederlands is prima. Ja? Ja. Met zo'n kost com papiamento. Papiamento, je papiamento. Oké dan. Oké. Nee, mi te explica. Ah, sì, sorry. Mi por papiamento. Pero para dar una declaración profundo na política, tá para mim un tiki difícil na papiamento. Ja. Mi te preferar mi lengua language. maternal. Pero ja, tá jammer. Mi mester investeer más den tobacco aqui, den língua, Den papiamento. den idioma. Pero por bota papiamento bom. Sigo mi sa, Você pero... tem nota papiamento. Meneer Kees ziet dat papia também. Você também bij les 3 jaar, hè? 3 jaar lang com seu papiamento. Então, ora ik acaba com les, met ik comisa papiamento com nee. Nee, les is klaar. Dus ik ga geen Maar papiamento. serio, hey, zeg tegen Kees. Bisa Kees, visita mi, niet de papi kuner. Pero nota un position hopi neti, no? No? No. Di ko. Fui, Kees. Mas No. ora ik acaba les, met também seguir papiamento. No, mi les acaba. Mi les acaba. Pero papiamento no tá un les. No, Tá un cos de vida, cos de dia, cos de interação com hopi hende. Então nota para na fim de les, no? No, Kees. No por. Pero esta papel é bom agora aqui, entender? Sim, Esse papiamento tá exato. bom agora aqui. É tá bom. Tem que cansar met Agora bom, você sim, agora tá para estranho, não? Então tem coisa de lastro um coisa, pero esta importante tá é por esta compreender. Então tá bom. É tá bom. Então bota bom. Sim, nós só seguimos na papiamento. Tá bom, papel aqui. Não dá nada. Camina bota papiamento, camina bota papulandês. E a mim também me sungo, mas dá tudo me tem é palavra, né? Foral de política. Agora vamos então coisa como tá louco. Dek Dreyer, me nota louco com política, né? Nee, het is niet iets dat ik gek proberen ben, hè? Helemaal niet, nee, joh.
Mi nota, bota passa assim tanto cos, de política, bota sintico, tá primiticos, na nota cumpre, em general, In general, sim. anos acaba, tá bem brinca, quantital, tá se quantital, ora não hasi algo, não também saca, ora boco tá particular, doet iets, anto kubo saca potrek, não tá precisa botar broma. Ja. Pero ora que é politico, doet iets, eigenlijk, hij wordt betaald om te doen, en dan kan saca potrek, dat is bom. Ja. Pero je wordt betaald, daarom heb je je salaris voor. Ja, Dat is jouw werk. maar daarom zeg ik ook altijd, als dat voetbalveld geopend wordt, dat is je werk. Juist. Althans, het openen niet, maar dat vind je het leukst, want daar is een fotograaf bij. Maar, Juist. Moet dat direct kaya, een bon simi favor. sim, Het is jouw werk. Je wordt tá bom, betaald. responsabilidade. Het is je verantwoordelijkheid. Seguro. Bota. Je denkt dan die asaway. Het is jouw taak. Ja. Bota tradentoerisme. Het is jouw taak. Nossa mandatabo. Juist. Dus aan het broma kiko. Het is, je wordt ervoor betaald. Pero, En de ora abo zie ik, het is niet mijn taak voor de middenbetaalde mensen. Het is niet mijn taak. Pero bota sile toch, want je krijgt geen salaris voor. Bota broma. En dat moment dat je zegt, oké, wat nu? Kiko botin kwasi e ori. Doen of niet doen, want alles dat je doet is nooit goed hier op Curaçao. Nee, Dus dat is waar. daarom, maar ja, wat kan ik zeggen? En dat PC, mijn nota, nunca eigenlijk, mijn nota loco politiek, mijn nota volg politiek, het is heel eerlijk, nunca, never. Dat in Wat ik aan Sadi politiek? eigenlijk, met de eerlijk gezegd, ja, met dat kan zeggen. Dat PC, ora maar bij Canada, in Kaya, en toen moet je meer hoop, de majorie heen. En Antoneta, aan mijn tende die in de mes. Ik wil echt niks horen van de politiek. Pas op, man, ela doen naar heen een pensamento que turta ganha, turta papel met zijn kost, turta primiti, nu nota cumpli. En tot dat moment je wil niks horen. A mim, agora que ma começa volg een beetje, pas sombra, com baby, mas eu tenho que pensar, bom, não me ajuda tiki. Mas eigenlijk moet ik in generaal een multitude que te worden ajudar. Dan is ook een kast een punt per maand voor een punt van kast van FKP. Ja. Pero een volkswoning dan. Ja. 1 punt per maand. Mind you. Hoeveel heb je nodig? 500. Jezus. En dus soms die in en dan 500 in en dan nou ja. Maar dan komen die, het kan niet. En toen kijk ik op passa, hoe dat is sim, pero botin ko que personal pa sobra je stichting wordt geholpen. Het is mijn stichting, maar mintawake is stichting van mij. Mintawake duizenden mensen die kwamen bij de koersen van de Sonjo. De koersen die was Sonjo, en ja, meer dan 1000 mensen. Het is een middel en geen doel. Juist. Ja. En toen indana ora amitabisa iemand zegt niet tiki. Maar vroeger was niet eens dat tiki. Ja. Want vroeger heb ik met al die ministers gezeten, hè. Maar hierin, van Maar hier, serio. nota interessant, nunca in de 20 jaar, never. Jezus. Never. Maar kan je zien dat papi kunang bang hunto bang juda. Ik doe het ook, maar samen, was nota met de beer. Ja. Dus laten we samen doen. Nooit. Maar not dat ting interesse. Nota tem interesse mesmo. Então, você nota tem biano, mas vai com a senhora Zita, mas vai com a senhora tempo minister, Zita Leito, mas a mim a bus grande, Ja. mas no ganha no bus. Ele na de transcende, fundação transcende, e meneer ajudar-me com bus, com erco, net senhora Zita, se anya a mim a comprar bolo pe, ela bine com o meio de werk dan. Para mim, bem mostrar isso, me que bem mostrar, uma tá pobreza, me que não me vai comer tempo, não, ik heb niet met jou gegaan. Nee. Uma tá pobreza. Outro proyecto, sim. Outro pero- proyecto, você começa. Mas vai num caso, não, tá tem pouco gente tour, pero não tá biba terrível. É coisa não tá de gente. Pobreza. Pobreza, coisa não tá, não, bom tá desse ano, com ele com bom tá like bibacina.
Fe ora ma llega en maneira que um gai por a dar me mesmo bem dar me larga bom. Stoer, pero coração tá bate, pero vou mesa bota bai, não? Me digo nem ma bem com ministra para lá. Antonieta, aqui dentro, já, stoer, rough. Aqui dentro, não, me não que ele nem de minha casa. Me tá com a me tá netos, não? Não, pero aqui ma bem com Antonieta, não, me não que ele nem aqui dentro de minha casa. Na bem já acaba. Serieus. Man sério. E homem rabiar, e não que ele aqui de minha casa. Passou mananta bem, não te ajuda. Vem passar na saca me Bota mandatário. Ta peblo Au. as correbo. Agora, mas vai com ele, digo nele, tá papi, me digo zita, por favor, não queda assim o neném aqui. Bom, mês tá tendo com a maneira da papi com e não que bosan, é não é maneira lá que drenta pa mi cara. De dryer. Te awe, Tem awe? bosa que maneira assim não? Zundrami. Zundrami na palavra malo, tá pensando mas sabe, no binco é na me porta. No. Me será que era te quieto assim, só lá mira dia vai. Tá triste. Bota compreender, então, tapi se a minota kere, Mita compreender. mita leave me, a waki ma mak me, miti no digaya, miti ngubisa, ma mak me, a wora ki sing ami a pidi, ku senhora Larmoni, então tapi se me di, ok, den binti ay ma yung wene ku ta interessa, why not di ko no purba, mas poti ko doon ende benefício de duda. Então, e ore ma bira ku, tanto coisa le ajuda, kasi milena by lesi ku, die curso de sonho grátis para não sair do mundo de understand ele não se trabalha então é mesmo para ter ela mira ora não se entregar certificado ele não a começar tra que mendi por um negócio chiquito na casa que mendi então bota pensar epa se é cinta nós por assim nós por seguir a mim não me esteja pero para não então me que se epa estão que tá querendo de mim me que se é para esta, você vai mak me come toch? Ja, wat met mij, maar compreender dus, me tá querendo de ajuda gente, você tem no dek, não que sale fora de círculo de pobreza que não tá dentro, pero não me ser push. En non por sali. Suso, não. Então, me tá querendo com benefício de dúvida, me tá querendo, me tá confia com mirando Kiko, senhora Larmoni, se tem 20 anos com a mim, não, nunca não é essa que não gera como assim da com ele. Mira aqui, me estava trabalhando no forte com um de não, bem sinta não, tra projeto, bem sinta não, ora me cheguei não, então me falta um coma, bole vai, falta um ponto, bole vai, falta um uitroepteken, bole vai, assim que não se queda, dado momento, nós mesmos entregar para lague, mas mira meu projeto de bate outro com lobbyista. Então, como ninguém não está tomando assim, então, agora que, por graça de Deus, me diz também purba, porque a mim não está louco com política, dois como não está discutir política ou religião. Só que bom acaba. Então, me diz também purba agora aqui, me está dando conselho de voto, agora aqui, porque me está querer, me está espera, e me está querer, me está confia, que se nós assim, então agora aqui, senhora Larmoni, a começar, vou também tá para votar. Na cinta, na ano 2022 nós estamos, 23 nós estamos, 24 nós estamos, braça para nós grandes, não. Toco de amor, Deus para essa plus, na bem, assim, buscar grátis. Pois então, me tá querendo que, se ela se vê na ano 22, significa que não é para votamento, para votar P agora aqui, se não ela se agora aqui, então me tá querendo que ela está capaz de, se é a oportunidade, é a sua way back, met de keren kilo bij corda riba. Maar weet je wat een probleem is voor ons op Curaçao? Als de benzineprijs omhoog gaat, dan gaan we allemaal naar de minister toe om tekst en uitleg. Terwijl je eigenlijk naar de pomp moet gaan om te vragen of je nog naar je werk kan volgende week. Juist. En dat is ook de schuld van de media. Wij kijken met z'n allen, samenleving en media, naar de politiek om onze krant te vullen, om onze tv-uitzending te vullen. Terwijl het echte verhaal gaat over Duna un chance. Un chance, correcto. En ga, ik noem dat zelf, nieuws op ooghoogte maken. Ga zorgen dat je wegblijft bij die politiek. Hun maatregelen, hun medida nangta afectanos, quizá. Pero kijk naar het resultaat bij de mensen die slachtoffer zijn. Juist. En breng dat naar voren, want daar gaat het in het leven om, niet om politiek. No. Pues tu ora também botar yabo que nena.
tanto you, anto nanta bij zeker politiek. Meneer Koskota, e persona e atreyu nang. Bota compreender que mendi, em vez de bobisa, lagami bay, busco maneira pa mimara, of so yami tin kwatu you kaba, lagami, bosa kon, eta, eta ingewikkeld eigenlijk Ja. allemaal. En dan als alleenstaande moeder ook nog. Ja. Bota kora, maar je bij Kubo, umbia, Ja, na cas, bota kora cas, Montanha. na montanha. Zie. Bota En dat is kora, bij, ja. junto com, babai di também com a senhora Zita tatei? Zita Minora, Bono make me Minora com- recordar. Kees was daarbij. Dat Sim, weet ik quem nog estava wel. tatei com nossa prima, e nem também, Ja, o nosso cumple. Ja. Para sombra, e tempo e ministra Zita bisa, estava da ministra la bisa, que tu besi não. maar weet je, je hebt het over armoede, pobreza. Wat zijn de grote problemen van Curaçao? Armoede. Milieu. Cas. Kaas. Costa de Vida. Muita subir, tu conta subir, menos você em boa entrada. Maar weet je hoeveel de regering aan OB cobreert bij ondernemers? Dat is gigantisch. Oh. Dus ze zeggen, het leven is duur voor ons Curaçaoëners, maar de government maakt het duur. Niet alleen de government, we moeten dure inkopen. Ja. Maar dit is echt een probleem. De manier waarop de government, voordat jij iets uit de winkel haalt, de OB eraf haalt, dat zijn gigantische bedragen. En natuurlijk, het hoort bij onze begroting, dus je kan het niet zomaar weghalen. Maar je kunt wel nadenken, en dat doen een paar partijen, je kunt wel nadenken over hoe gaan we die belastingen zo weghalen, dat die arme mensen daar niet de dupe van De zijn. diepe van wordt, ja. Want Curaçao is duur. No? Toch wel? Maar wat over dan, die hè? grote problemen, Isla. Oh. Het is nu voor het eerst dat er partijen zijn, jouw partij is er één van, die zegt, die Isla gaat niet meer open en we moeten een alternatief bedenken. Maar het dossier van milieuvervuiling wordt door de huidige regering gebagatelliseerd. En een echt probleem, ze houden ons met de nieuwe RDK, Two-Base heet het geloof ik nu, houden ze ons steeds voor het lijntje dat de olieindustrie gaat floreren. En dat gaat niet gebeuren. Gaat niet gebeuren. Kan ik op een briefje geven. De olieindustrie is voorbij. De olieoverslag, de olieoverslag, daar kan je nog geld in verdienen. Want al die tankers die varen langs Curaçao. Dus je kunt, en dat geldt hetzelfde voor Sint-Eustatius. Maar een olieraffinage, vergeet het maar, die raffinaderij gaat echt niet meer open. Maar het punt is, het wordt politiek gebruikt door de zittende macht, omdat ze weten dat er heel veel werkers zijn. Ja. En die kunnen stemmen. En die kunnen stemmen. Dus je zegt steeds maar, nee, het komt goed, we zijn bezig. En we hebben dat contract getekend. Nee, we hebben geen contract getekend. We hebben een MOU, een Memorandum of Understanding. Weet je hoeveel Memorandum of Understandingen er in Forti liggen? Memorandum of Understanding is alleen maar, wij denken dat deze richting positief kan zijn. Meer betekent het niet. Ja. Kom maar met een contract. Komt er niet. Ja, oh my god. Maar het wordt spannend. Wou je het nog iets zeggen voordat we het einde maken van het programma? Ik vind het goed zo. Oké, laat ik het zo vragen. Oké, overmorgen, nog een tikkie chance, zo, Marco? Overmorgen is de dag, de day. Yes. Oké. Overmorgen is de day, overmorgen, vrijdag. Als we over zetels gaan praten, wat geef je aan iedereen uit jouw mening? Oké. Ik denk, en mijn mening is Jouw gebaseerd, ervaring. ja, het is vooral gebaseerd op wat ik op straat meemaak, maar dat kan een bubbel zijn, hè? Dus dat moet je niet laten leiden. En op de peilingen die geweest zijn, en op mijn gesprekken met politici, nee, niet met politici, met politicologen, hè, Miguel Goede, Gilbert Seintje. Als ik dat alles bij elkaar neem, dan denk ik dat de MFK of op 9 blijft of 1 eronder. Ik denk niet dat ze het gaan redden zonder restzetels.
Zouden de restzetels naar hen toe komen, dan kunnen ze op basis daarvan nog wel iets hoger uitkomen, maar meer dan 9 zie ik niet. Nogmaals, ik kan niet in een glazen bol kijken, Nee, hè, nee, maar, natuurlijk niet. dus het is mijn Het gevoel. is gewoon jouw ervaring, jouw mening. Ja, ik denk dat KEM 1 zetel blijft houden. Ik denk dat, wie hebben we nog meer? TPK gaat het moeilijk krijgen. Maar die heeft in bepaalde wijken wel steun. Dus misschien dat hij ook nog 1 haalt. Dan zitten we dus op 9 plus 1 plus 1. Dan hebben we de PAR. Ik denk dat ze toch 1 zetel gaan halen. Zitten we op, ik ben het wel al kwijt. Manpin? Manpin gaat 2 zetels halen. Het probleem met Manpin is dat ze Susie Reumer binnenboord hebben gehaald. Ik denk dat Susie Reumer echt, hoe noem je dat? De Heintje Davids van de politiek is. Wat ik daarmee wil zeggen is dat zij is van vroeger. En misschien gaat ze heel boos op mij worden, maar dat is al. Dus, maar ik denk niet dat die politiek, dat Curaçao daarop zit te wachten. Ze is wel een hele sterke vrouw. Verbaal ook heel sterk. En dat maakt dat je als je daar tegenover zit niet veel ruimte voelt om het debat aan te gaan. En daar houden mensen niet van. Mensen willen het gevoel hebben dat je in gesprek bent. Ja. Dus ik denk dat Manpin het ook moeilijk gaat krijgen. 2 zetels. Oké, en PU en PIN en PNP? PNP wordt de grootste oppositiepartij. Ik denk dat ze gaan verrassen. In die zin, omdat als je strategisch wil stemmen tegen MFK, dan kom je eigenlijk uit bij de partij die er het beste voor staat qua peilingen. En dat is de PNP. Dus ik denk, dat zal jij leuk vinden, maar Ja, ik hoop dat het zo zou zijn. Ja, maar ik denk gezien de peilingen dat de kans groot is dat zij 3 of 4 zetels gaan halen. En als daar... En we hebben ook Causa Promé. Ja, Causa Promé, daar hebben we het inderdaad nog niet over gehad. Nee. Causa Promé, wat ik mooi vind aan Causa Promé, is dat het een echte ideologische partij is. Het is eigenlijk de enige echte partij die zegt, dit is onze ideologie en daar gaan we voor. En het is ook de enige partij die voor de onafhankelijkheid wil. Ja. En dat kunnen ze goed beredeneren. Het enige is dat zij, als je een partijprogramma ziet, het is een bijna Chinees-Russische staatsvorm die zij voorstaan. Een geleide economie waarbij de overheid de hoofdrolspeler is. Ik heb het wel eens een beetje cynisch gezegd. Eigenlijk hebben ze het model van de kolonialen overgenomen, van de Nederlanders uit de koloniale tijd. Dat zal ze verschrikkelijk vinden, want zij zijn de enige partij die zich echt sterk afzet tegen Nederland. In ieder geval uit de mentaliteit van Nederlanders die met een imperialistisch gedrag de hele wereld willen veroveren. Dat is ook de taal van Causa Promé. Maar die ideologie, net als de PAR met al haar wijsheid denkt stemmen binnen te halen, denkt Rosalia met al haar Curaçao Nobu de stemmen binnen te halen. Voor die 2 segmenten is er geen markt op Curaçao. Zo kijken wij niet naar politiek. We kijken wel naar Curaçao en dat vinden we belangrijk, omdat nationalisme ons kan verenigen. Maar als politiek thema, en dat is keer op keer gebleken, want dit is volgens mij de 3e of de 4e keer dat ze meedoen, ze gaan het weer niet redden. Ondanks dat ik ze hartstikke gun, maar de geleide economie waarbij wij als burger eigenlijk moeten schikken naar de overheid, dat is niet iets wat op Curaçao werkt. Dus eu hoor para mim compreender bom, abota pensa em número 1, lá que nós papel abota pensa em boa maneira de mirele. Número 1, com tá Ghana e eleição também vira MFK. Correcto. Número 2, também vira PNP. Correcto. Então lá nós com e número 3 também vira Manpin. Segundo bom critério natural. Of Manpin, of als PAR het toch beter doet dan de peilingen aanwijzen. Dat is een Curaçao. Nou kijk, Miho Curaçao die gaat niet meer dan 1 zetel halen. Miho Curaçao is MFK. Dus die partij is er om MFK te helpen bij die laatste zetel. Weet je zeker dat Miho Curaçao is MFK? Dat is wel mijn gevoel als ik kijk naar hoe dat programma in elkaar zit. Het gaat over investeren, het gaat over ondernemers, dat is MFK. Oké.
Maar ja, ik kan niet in de glas Nee, ik weet kijken. het. Je bent geen een Benjamin. Ik weet het. Nee. Weet je wie Benjamin is? Nee? Kijken in een glas. Weet je, gaat gebeuren. Ik ben ook niet de jongste, dus Nee. Benjamin pas zo niet zo. Maar niet ja, op je mij. hebt heel veel ervaring. Weet je, je hebt je kennissen over politiek. Dus je weet Ja. ongeveer. Maar na de verkiezingen kom ik weer bij je terug. Ja, En tuurlijk, dan dat wil ik praten we graag. over- Na de verkiezingen is vrijdag, dus dan kom je gelijk aanstaande dinsdag. Ja. Als het publiek moeten ze op Facebook wel even zetten dat ze dat willen. Hè? Want als het publiek zegt, nou die draaien, dat hebben we wel gehad. Nee, maar soms wil je iemand die gewoon, weet je, gewoon recht door de zee iets zegt. Niet iemand die, je bent een beetje daar, een beetje hier. Nee, je zegt het gewoon. Want als je iemand vraagt, kijk, wat op het roende, ken papi boom. Toen rende het bisabu, wie heeft de beste gesproken? Dan zeg ik Mimi. Want ik ben Mimi bijvoorbeeld. Nee, Ja, misschien, dit draaier spreekt beter. En dat is eerlijkheid. Net als die twee jongen doen. Ja, Weet je, ik ben met jullie samen, maar ik hoef niet alles ja te zeggen. Ja, precies. Je hebt Dus je dat eigen, bedoel je hebt ik. je eigen ruggengraat. Ja, ik heb mijn eigen ruggengraat en mijn eigen vagina. Oké. Oké, we moeten gaan. Mitte passen de laatste palabra. Dan moet ik toch, wil je iets Ja, ik motivatie geven. Ik zou willen zeggen, geloof in jezelf en probeer vanuit daaruit te denken aan Curaçao. Want uiteindelijk gaat het bij de verkiezingsdag om Curaçao en niet om jezelf. Probeer te kijken naar hoe kunnen wij dit land beter maken. En vergeet je eigen zorgen daar even in. Dat zou ik zeggen. Dankie, Dick Draaier. Contento kubota junto con ons awe. En toen pat Tim van Dank je. Dijk vandaag. Wat gaan we? Heeft Tim eigenlijk 60 taartjes of zo? Net als, toen ik jarig was, toen ik 60 was. 60 taartjes. Kijk, vorig jaar was hij ook op Curaçao. En toen moest ik weg. Dus hij logeerde bij mij thuis, maar ik was er die dag niet. Oh. Toen zei ik van, volgend jaar gaan we dat overnieuw doen. En toen kwamen de verkiezingen, dus toen dacht ik, nou, dan halen we hem erbij. En hij gaat vandaag een verrassing krijgen. Wow, leuk. Oké. Maar dat weet hij nog niet. Maar het is een verrassing, je hebt net gezegd. Ja, hij weet dat er een verrassing komt. Maar weet niet wat. Nee, hij weet niet wat. Ik moet het zelf ook nog verzinnen, maar het komt. Oké. Appeltaart, heerlijk, lekker. Ja, een appeltaart met funchi. Met Fuji. Ja, dat heb ik nu besloten. En stobba. Nou, Fuji met appeltaart heb ik nooit Nee? gehoord hoor. Oké, Nee. nou, kom een keer bij me eten. Dan is het voor het eerst. Zo, mami rami kaba. Oké, mensen, numbiamas, dankie di corazon. Korda no tume. Dankie, Tim van Dijk. Dankie. Anto, hoop je ayamasi bida. Dus gefeliciteerd. En nog vele jaren toegewenst. Met gezondheid, liefde. Ja, altijd een beetje. Het is altijd... Daar heeft hij genoeg van. Ja? Maar hij is al jammer, want ik had een lieve iemand voor hem hoor. Ja? Ja. Wil je de naam zeggen? Nee, want hij is al bezet. Ja. We kunnen altijd kijken naar... Jullie zijn stout. Oké, mensen, zie dat het kost pa dank je corazon. Maar Yango Joske, Marco, tak kita na beurt maar Yango Joske. Maar Yango Joske, bomesa programa do Ninchens, obita wako mitapi. Não está balaga, não está, não está papiele. Bomesa turcos bom. E vai pouco a pouco outro Mayango Joske, corda respeitar. Outro sua decisão, outro seu pensamento. Cada um de nós não pode pensar a mesma coisa. Se abota MFK, gefeliciteerd, pa bien, bij P. Si abota PNP, gefeliciteerd, bij P. Si bota manpen, si bota par, causa promê, Minho Corsal, trabalho para Corsal, gefeliciteerd, bij P. Simplesmente respeitar, lá que nós vamos ensinar a respeitar outra sua decisão, mi smaak, não me zeta smaak, mi problema, não me zeta problema, e mi keuze hoeft niet jouw keuze te zijn. Laga nos van tranquilo, então, menem ita bisa, espera que sunco gana na final, ora não cabe forme governo, passou não tem ganamento so me se forme também, toch? Ja. Dus ora forma governo, laga nos espera que na final de tukos, na bienestar, no de Dick Draaier, no de Antonieta, no de Tim van Dijk, no de Gino, no de Marco, pero bienestar
show. Es importante. Of- Danke, Botenda. Ah. Tabata Hopibo. Ah, ok. Bom, e lá nos visa tema yang que eu que de simplesmente Antonieta. Simplemente Antonieta. Oi, oi. Ajá. Simplemente